vond het een ontzettend mooie voorstelling, heel indringend. Mooi gespeeld door Angela Schijf. Ik vond hem heel bijzonder. En het is ook heel herkenbaar in relatie tot mijn ouders. Diep onder de indruk hoe ze alle drie geweldig goed spelen. Ik vond een hele mooie voorstelling, een echte aanrader. En de vragen die je krijgt gedurende het theaterstuk worden uiteindelijk allemaal ingelost. En het heeft echt aan mijn verwachtingen voldaan. Ja, nooit geweten dat dit gespeeld heeft in het leven van Sonja. Een belevenis wel, ja. Wij waren met ons gezelschap onder de indruk. Ik vond het een hele intieme, emotionele voorstelling. Ja, ik was echt wel overtuigd. Het was echt een heel goed stuk. Ja, ik ben natuurlijk wat jonger, dus natuurlijk niet echt heel erg bekend met toen Sonja op televisie was. Maar ik vind het wel indrukwekkend en ik merk dat ik ook wel nieuwsgierig naar geworden ben. Dat ik hier wel meer over wil weten, wel meer over wil zien. Dus ik zou zeggen, ga.